welkom allemaal bij aflevering 4 van het Vastelovenscafé. We hebben al een aantal weken achter de rug. En de opening van het Vastelovenscafé nummer 5, dat gaat gebeuren door de Shinse oud-prinsen. Die zijn nog een keer hier. Arts, wie gaat het ondertussen? Houd je het nog een beetje vol allemaal? Ja, dit is logisch, met de crisis alleen maar energie. Hè? Als ze gaan zingen, natuurlijk is dat ook wel hier en daar een beetje vermoeiend op zijn buurt. En Polonaises lopen met geluid. De energie die komt vanuit die tienen en de krupt naar de hersenen en wordt ze nooit meer kwijt. En bij jullie allemaal? Ja, bij jullie allemaal, ja, geluid dat maar. Er zit er zelfs een beetje bij, die wordt de energie nog een beetje oproepen. Daar ben ik ook een van, helaas. Nou, welk nummer gaat je nu doen? Nou, dat is heel erg leuk. We hebben dit jaar het allerlaatste rondje, een slag- en vervalletje merk horen. Mevrouw heeft nog een liedje gemaakt. En dat hebben we gekregen van Harry Windhagen. Dat is echt wel te vernoemen. In de zomer veel met elkaar overlag. Ze willen een liedje over Shin op Keul hebben. En hij komt door spontaan met Du bist van Shin Este. Hij is het liedje. Hij heeft het helemaal voor de Shinse oud-prinsen geschreven. Hij heeft het zelf gecomponeerd. En we hebben het in de studio laten opnemen, want we waren, die het hoorden, meteen zo enthousiast. En we hopen dat dit liedje echt iedere Shinse in zijn hart sluit. En daar zijn we vooral aardig mee op weg. Ik denk dat we de helft wel hebben, hoe die andere helft nou. Nou, het zijn hier de Shinse oud-prinsen met... De best van Shin Este. Kannst du mir eens vertellen, wanneer ben ik van Shin? Kannst du mir eens uitleggen, als ik geen water ben? Wat moet het niet gebeuren, dat vraag ik mich niks aan. Wie Shin te mogen huren, vertel mich dat Allah. Wanneer ben ik van Shin, als ik geen water ben? Du bist van Shin, als de rest wie het van waar. Du spielst op Bügel, Saxophon oder Gitarre. Du bist van Shin, als de rest wie schutterie. Durfst met die geweer door de netjes in de rie. Du bist van Shin, als de rest wie van de koor. Zingt in de kerk met de lui en de verschoor. Du bist van Shin, als de rest wie de voetbalclub. Nee, dat is geen gulden, maar ze golen tegen ze. Ik ging op Facebook kijken, op de site van Shin op Keul. Door schreven braaf Marieke, overleefde en gevuld. In Nederland geboren, maar op de Keutenberg. Wie had de Shin verloren, en ving dat gaat niet uit. Wanneer ben ik van Shin, of ik een water af ben. Du bist van Shin, als de rest wie het van waar. Du spielst op Bühne, Saxophon of een gitaar. Du bist van Shin, als de rest wie de schutterie. Lufts met een geweer door de netjes in de rie. Du bist van Shin, als de rest wie van de koor. Zingt in de kerk met de lui en de verschoor. Du bist van Shin, als de rest wie de voetbalclub. Nee, als die gul, dan mag ze golen tegen ze. Weer beval de Shin, weer van de deur is. Het mag toch gaan niet doen, moest de geboren is. Als de roze Shin op Keul, met z'n ino die gezin. Is dat een goed gevoel, dan ben du van Shin. Wanneer ben ik van Shin, of ik een wakker af ben. Du bist van Shin, als de rest bieden van waar. Du spielst op Bügel, Saxophon of een gitaar. Du bist van Shin, als de rest wie schutterie. Lufts met een geweer door de netjes in de rie. Du bist van Shin, als de rest wie van de koor. Zingt in de kerk met de lui en de verschoor. Du bist van Shin, als de rest wie de voetbalclub. Nee, dat is geen gul, dan mag ze golen tegen ze. Du bist van Shin, als de wies met carnaval. Lufts in de opgangen van Pleistig overal. Du bist van Shin, als de seks nu met ons met. Und volle Bosch, deze was de Normes net. Du bist van Shin, als de rest weer wat van elf. Dan kiest de pilsjes in de koffies wel vanzelf. Du bist van Shin, als de wieder op was is. Dan is het schoonste wat
Ja, dat worden Schins oud-prinsen uit Schin-op-Geul. En nu sta ik hier neven een mevrouw, een dame. Marleen, stel dich eigenlijk eens voor, want verzint ik hier in de omgeving Valkenberg het minder geluid toch, hè? Ja, uiteraard. Maar Limburg is natuurlijk heel erg goed. En ik ben Marleen. Niet Marleen Rutte, maar Marleen Mols. Deze club uit Schinveld zingt al gans het jaren. Is het geen Limburgse carnaval, dan is het Oktoberfeesten, het Limburgse repertoire, zeuk het en verzingen het. Dus eigenlijk overal, vertel ze. Maar ik hoorde toch net, du bent een tijdje krank geweest. Ernstig krank? Nou, eerlijk gezegd hebben we er 9 weken helemaal uitgelegen met een dubbele longontsteking. En ik kan echt zeggen, het was helemaal niet leuk. En dat helemaal niet als ze in de maand januari zoveel moest afzeggen. En dus al die collega's op al die podiums gaan. Het was niet makkelijk, maar ik moest opknappen. Gezondheid gaat vuur. En ja, februari is er en ja, ik ben er helemaal klaar voor. Maar ja, als ze zo krank is, dan heb ze natuurlijk genoeg tijd om aan andere dingen te denken. Dus dan denk ik toch dat nog een hele hoop nummers in de piep zitten, of niet? Ja, in plaats van zingen gaan ze dan zeuken. En ja, met de platenmaatschappij wat heel fijn is, hebben we gebrainstormd over en weer. En ja, komend jaar stond er weer 4 chique verrassingen aan te komen. We hebben leuk gezocht. Het waren hele leuke dingen. En de allereerste gaat uitkomen in de lente. En dat nummer wat ze nog eens ten gehore brengen, dat hit. Dat is vastelovend. Bovenaan de slager van 2019. Dus dames en heren, de hengwijn voor Marleen Mols met vastelovend bovenaan. Cafés in de weerknuppelen. Ja, leuk dat je hier zit. Je hebben een hele tijd op TV Limburg een filmpje gehad, maar nu heb je ook eigen YouTube-kanaal, ook eigen programma, het KTV. Kun je het eigenlijk niet missen, het televisie maken? Nee, eigenlijk niet. Als we daar al die jaren, misschien al
12 of weet ik hoe lang dat we alle TV Limburg gedaan hebben. Dan wil ze een deel blijven. Nou, vrouwen hebben er nog heel veel zin aan, vrouwen ideeën genoeg. Dus we hebben gezegd van, dan doen we erbij in eigen beheer. Dus we zullen we zeggen Facebook kanaal KTEEVEE weer gegaan. En dat gaat goed. Ja, dat zijn hartstikke leuke filmpjes. Wie altijd natuurlijk. Heb je er nog een goede spreuk voor de vastelavond? Weerspreuk. Nee. Dichtbal. Nee, je zegt dat heb ik helemaal geen. Jos het altijd. Ik heb wel in, hè. En dat heeft met het weer te maken natuurlijk. En dat kom ik juist aanlopen, zo over waggende logende melder vliegen. En als men in Valkenberg waggende logende melder zit, dan wordt het weer met de vastelavond altijd Kut, hè, Jos. kut. Ja. Nou goed, dan weet we dat voor de vastelavond. Ik neem als je het gaat over een gehaktbal hebben we al gehad, we hebben al een banaan gehad, maar nu gaat je Limburg een schoot promoten. Ja, we hebben altijd liedjes gemaakt over dubbelzinnige teksten, dat weet ik wel allemaal. En nu hebben we een keer een nummer wat over Limburg gaat. Een serieus nummer voor ons doen, een echt serieus nummer. Promotie over Limburg. Nou, dat nummer gaan we natuurlijk heel graag waren en zien. Wie zijn te werkknuppelen? Bij ons gebeurt geen palmen, geen zee en ook geen strand. Maar veren we de heuvels, zie in het Limburgsland. De schwanste netjes en het schwanste weer. Want hier bij ons kun iedereen keer. Dus de verdrietig en vulstig niet goed. Dan komt er Limburg en tijd nu je moet. Ik heb de fiesta tot laat in de nacht. Elk gezicht hebben wie en een lach. Ik zeg het zeurig of zit ze er doorheen. Dan pakt die koffers en kom snel niet in. Ja, dan geeft het dich weer goed. Want hier bij ons kiest er weer wie je moet. En geef ze dan weer hevig en is het weer voorbij. Dan voelt ze dich weer beter, dan voelt ze dich weer blij. En ja, het wacht gewoon, dat voelt geen gewoon. Maar ik kom terug het volgend jaar. Dus ze verdrietig en voelt zich niet goed. Dan komt er Limburg en tijd nu je moet. Ik heb de fiesta tot laat in de nacht. En op gezicht hebben jullie een lach. Of ze gaat zeurig of zit ze er doorheen. Dan pak die koffers en kom snel hierheen. Jongen, geeft het dich weer goed. Want hier bij ons is er weer wie je moet. Het zwing en zeurig of zit ze er doorheen. Dan pak die koffers en kom snel hierheen. Ja, dan geeft het dich weer goed. Want hier bij ons is er weer wie je moet. Ja, dan geeft het dich weer goed. Want hier bij ons is er weer wie je moet. Ja, nu staan we hier op het podium. Fris vanuit Amsterdam zijn ze hier gekomen. Of fris? Roger, zie je dat fris nog? Ik moet zeggen, ik vind het hartstikke fris. Lekker Jägermeister gaat, heerlijk. In Amsterdam. Maar wat heb ik nog goed verstaan? Er zit toch nog een mansluitzitting geweest. In Amsterdam? Is dat hetzelfde wie hier of is dat toch anders? Het is anders. En dat wil zeggen, de mannen zijn helemaal uitzinnig. Maar het goedste gedijt is Limburg. Er zitten ook een gedijt Amsterdammers bij of Hollanders. Maar het was uitzinnig. Het was helemaal, dus ze breken de tent af. Het was echt leuk. Het was echt leuk. Ja. Dit jaar hadden we het 3 keer 11 jubileum. Proficiat alvast. Hè? Ja. Ja, had er daar nog iets bijzonders met gedaan? Is dat LVK misschien? Of is... Absoluut. Veel zingen in principe niet zo echt heel veel carnavalsliedjes. Maar nu hebben we eigen carnavalsliedjes gemaakt voor het LVK. En vandaag hebben we gehuurd toch voor
niet doorzien naar de finale. Maar eens we vonden het heel chic om daarbij geweest te zien. Om de halve finale gehaald te hebben. Met mijn neus. Het kon we dadelijk nog zingen. En dit is een van de dingen dat we doen, hebben we gedaan in het kader van 3 keer 11 jaar Zieschoen. En er komt nog in de loop van het jaar nog van alles langs. Echt wel. Nou ja, goed. Jammer tot er niet in de finale stuurt. Maar het is al, ik ga chance dat ze in de halve finale kind komen. Ja, van die 250, zie je daar, wel een van de beste 60. Maar nu sta ik hier, Roger, du bent volgend jaar, het jaar daarna best 11 jaar bij deze groep, hè? Ja, dit jaar 10 jaar. 10 jaar, dus volgend jaar 11 jaar. Ja. Nu is dat eigenlijk een getrouwd stel. Ja. Dat valt geloof ik niet meer dan, hè? Nee, inderdaad. Nee, dat is niet. Nee, ik moet opletten wat ik zeg. Ja. Wordt tegen me gebruikt. Nee, ik bedoel, dat gaat, met ons drie gaat dat prima. En Jos en Mali, die zien al jaren bij. Ik helaas alleen. Dus, en Mali. Nee. Maar goed, volgend jaar even weg te vieren, dan ben je 11 jaar erbij. Ja, zo blijven. Oh, dit jaar ook al. Vooral dit jaar 3 keer 11. Je kunt gewoon nog een heel erg goed feest. Je kunt nog een heel goed feest. Waarschijnlijk in het najaar. Daar zijn we nu mee bezig met een locatie te zoeken. Maar dat gaat speciaal. Het gaat anders dan anders. Maar het kunnen we allemaal. Kijk, verblijven vieren. De neus. Jos, ik heb het geschreven op de tekst als het goed is. Ik heb de wijs, de melodie gemaakt. En Mario Verhoeven, ex-Zieschoenlid, heeft de tekst gemaakt. En het was voor ons een lekkere inkoop. Lekker de vastelavond in te gaan. En we gaan hem zeker uiteraard de komende weken nog gebruiken. Ook geen Valkenwijk hoeven komen nu. Hè. Goed, dan gaan we naar Zieschoen luisteren. Jubilerende 3 keer 11 met de neus. Ik vind op het stappen moet de weg naar Oes, want ik ga naar Oost of ik ga naar West. Het is een mirakel, wie kom ik nu toes? Moet ik in de Oost, moet ik in de West? Ja, mijn neus begint te groeien, ik weet wie dat komt. Maak me genieten met de muilen, als mijn neus nog onder. Mijn neus wijst niet de weg naar daar. Daarom loop ik die met de gerust aan achterna. Mijn neus loopt altijd voor mij uit. In de wals of in de rij en uit. Met de vaste lovend gaat ze altijd met op stap. Ben zo blij dat het mijn neus is, ja ze heet het weer gelap. Mijn neus wijst niet de weg naar daar. Daarom lopen weer ze achterna. Iedereen wil schreeuwen, weeën, wereld zien. Dus we gaan naar Oost en we gaan naar West. We gaan met een autoboot of vliegmachine. Ja, we gaan naar Oost en we gaan naar West. Ieder jaar in februari wordt het serieus. Wijs die neus de weg naar Limburg, daarvoor is mijn neus een neus. Mijn neus wijst niet de weg naar daar. Daarom loop ik die met een gerust hart achterna. Mijn neus loopt altijd voor mij uit. In de wals of in de rij en uit. Met de vaste lovend gaat ze altijd met op stap. Ben zo blij dat het mijn neus is, ja ze heet het weer gelap. Mijn neus wijst niet de weg naar daar. Daarom lopen weer ze achterna. Veel willen allemaal naar Afrika, Nieuw-Zeeland of Amerika. Dat brengt dus allemaal een stuk geluk, maar toch willen veel weer terug. En zeker met de vaste lovensfeest, daar zien we altijd bij geweest. Komt samen drijven onderweg. Is neuswijs is de weg. Met de neus naar Oost, met de neus naar Noord, met de neus naar West, met de neus naar Zuid. En we zien weer terug, en we zien weer terug, en we zien weer terug, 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 terug. Mijn neus wijst niet de weg naar daar. Daarom loop ik die met een gerust hart achterna. Mijn neus loopt altijd voor mij uit. In de wals of in de rij en uit. Met de vaste lovend gaat ze altijd met op stap. Ben zo blij dat het mijn neus is, ja ze heet het weer gelap. Mijn neus wijst niet de weg naar daar. Daarom lopen weer
wir sind achterna. Hey, chic, chic. Dankjewel, Sisjoen. Dankjewel. Drink ik nog een? Of twee? Ja, nou, bedankt, Sisjoem. Leuk dat ik heb hier heel gezellig Katja neven me staan. Leuk dat ze wel naar Valkenberg is gekomen. Maar wie is ze nou met zich? Ja, hartstikke goed, hè. Het is alleen maar genieten in het seizoen. En wat vind je nou wel chic dat ik in Valkenberg mag komen? Nou, finalist LVK, natuurlijk wel super. Ja, dat is helemaal te gek. En vooral in Maastricht natuurlijk. Dat is een feestje dat ze daarbij heeft kunnen zien, ja. En het nummer, Kom met mij met. Wordt het ook op die cd-presentatie al... Wie was de cd-presentatie? Ja, eigenlijk geweldig. Ik had mijn cd geneet genomen. En dat was eigenlijk misschien al een beetje alsof ik het had vooruit gezien. Het was alleen maar geneten. Het was een chic feestje, het was gezellig. Het eten was lekker. Ja, kortom, iedereen tevreden. Dus ik hield tevreden. Zo. En wat voor nummers gingen er nog meer op, behalve dan Kom met mij met? Ja, bijvoorbeeld ook wel een popnummer wat de lui verrast. Ik ga mijn eigen weg. Eigenlijk een hele andere Katja. En natuurlijk een liedje over het Heuvelland, een ballade. Ja, die heeft toch wel heel veel lui geraakt. En ja, is misschien wel de moeite weer om eens te luisteren. Want het gaat over een prachtige Limburgse cultuur, een landschap. Ja, boe wordt toch wel heel goed op zien. Nou ja, nu gaat ze die nummer Kom met mij met doen. Superleuk nummer, dat wilden we natuurlijk heel graag waren en zien. Hier is Katja met Kom met mij met. Kom
De laatste artiest van aflevering 5, Bert. Net even met de gekald. En wat huurig eigenlijk. Toen ben je gaan met de carnaval hier? Nee, ik ga met de carnaval op vakantie, nog 20 jaar. Overigens even lekker gedacht van, ja, even een beetje rustig en rusten. Af en toe heb je dat nodig, hè. Laat dus volgende week even weten wie dat bevallen is, want volgens mij kind dat gaat niet zijn dat ze met de carnaval niet hier is. Nou, ik denk dat iedereen ook nog alles een keer naar vakantie toe is. En tenminste, daar word ik heel gaan. Weet ik heel zeker dat het heel warm is. Oké, we laten ons verrassen. Maar du bist heel aan de wegen tummeren in Duitsland, dat heb ik goed begrepen. Ja, heel aan de wegen tummeren. Ja, goed. Dat gaat op een gegeven moment gaat dat van gans alleen. En ik heb sinds dit jaar stond ik ook onder contract. En dat brengt dan nu aan de optredens met zich met. Met de tv-opnames was ze het vertellen, of niet? Ja, ik heb dit jaar heb ik een optreden in Rostock. En er is een tv-opname van de NRW goed. En daar ben ik goed geworden. En daar maak je gebruik van natuurlijk. En weer gewoon op een donderdag vertrekken we. En dan blies het, ja, ik ben er nog nooit geweest, dus het blies dan zaterdag is dan die opnames. En dan over het smonnes terug. Nou, ja, nu bij TV Valkenberg is natuurlijk ook een hele grote omroep. Ik kan ze niet vergelijken met de NRW eigenlijk in Duitsland. Dat is eigenlijk... Ik ben wel natuurlijk ontzettend trots dat ik ook nu hier aan deel mag nemen natuurlijk. En ja, voor TV Valkenberg. En de jongere Valkenberg, dat is er toch ook alles voor, niet? Zo hebben we dat geer. Nu nummer assen. Ja, ik heb nu nummer, carnavalsnummer zoals wie ieder jaar. Ik ga ook in de slager van Valkenberg willen meedoen. Maar door omstandigheden van mijn studiobaas wil ik dat altijd doen opnemen. Door ziekte en dat is ik dat verlaat. Jammer genoeg. Maar ja, van de andere kant zeg ik van, ik heb het uitgebracht. En ja, het deed het gewoon heel goed. Het is een heel leuk Polonaise nummer natuurlijk. Voor de prins zal ik met de ganse aanhang en ik wat die is voor een Polonaise te lopen. En het heet Kom op, laat gaan. Hier is voor u Bert Wellens met Kom op, laat gaan. Maar ik riet nog eerst, als het goed is, in de microfoon. Ja, die jongens zijn al de ganse dag bezig. Dus hier is voor u Bert Wellens met Kom op, laat gaan. Ieder jaar weer prijs met carnaval. De tijd van lol en spas, de tijd van stomme kal. Vier doners paksken aan en schaberen ons bijeen. Bestellen eerst een pilsje en dan gaat het achtereen. Kom op, laat gaan. Verginnen hier niet blijven staan. Zo wie je weet is het carnaval. Het is Polonaise op het Prinsenbal. Kom op, laat gaan. Dat zorg je soms hier in bestaan. We maken spas en gooien ons in de bok. En voor de tiende keer en ik is in de lok. Hey, hey, oh. En voor de tiende keer en ik is in de lok. Het is een uurtje later, de tent staat op de kop. Veer onder met z'n allen nog eens hupje bovenop. Het zicht is niet meer helder, de stunt is weer kapot. Maar door tot het geitje is een carnavalsgebod. Kom op, laat gaan. Verginnen hier niet blijven staan. Zo weet
5 afleveringen. Veel hebben genoten. Ik hoop Gerard, bedankt voor het kijken. Voor Wille natuurlijk de crew van TV Valkenberg bedanken voor al het werk wat ze hebben gedaan. Want zonder hun kennen we niks. Alle bezoekers, alle carnavalsverenigingen die hier waren en natuurlijk de artiesten. Ja, en vanaf 4 maart live wordt dan uitgezonden. Die komt nog op de website staan. De grote optocht van Valkenberg. Ik ben er dan niet als presentator, maar Nancy kreeg ondersteuning. Ik moet dich sowieso nog bedanken voor die afgelopen 5 weken. Dat werk wat zich had gedaan en tot ik prins word, heb ik minder kunnen doen. Hartstikke bedankt, dat is het geweldig gedaan. Dank u wel. En wil er deze uitzending nog terugkijken? Nou, als gewoon zeg, kijk gewoon even op TV Valkenberg. En we zien ons volgend jaar. Hoi! Lekker naar bed, goed geslopen, ogen op.